Goeie, dit is vrijdag 15 november. De dag dat bekend wordt is dat elke voetbalhooligan dus gemiddeld €1 miljoen per jaar kost. Het is ook de dag dat het nog maar 1 nachtje sliepen is en dan is Sinterklaas in ons heiteloon. Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht, want we zitten allemaal even recht. En het is ook de dag dat deze tweet net verstuurd is. Goeien en welkom bij Bient. Dadelijk coach Berbe van den Berg ik nog gewoon om te vertellen hoe de trainings die ze houdt. En we zijn op visite bij een stel dat krijgt van een flat naar een wenningverhuis is. En wat ze missen, hoe kan het tegenwoordig, dat is het uitjoch. Dat is gewoon zo ontzettend geweldig. Je ziet alle seizoenen zie je gewoon voorbij komen. Ja, als het sneeuwt, dan heb je gewoon een geweldig landschap. Het uitzicht is echt wat ik hier erg mis. De gemeente Ljouwert wil dat studentenkamers en appartementen in de binnenstad toernooi een keurmerk krijgen als zo'n alle veiligheidseisen voldoen. Voor het certificaat zullen de wenten regelmatig gecontroleerd worden. Ljouwert hoopt het, na de Gruttebron op 19 oktober, maar in derde gevolg, het vertrouwen als veilige studiestad weer wat waarom te krijgen. Een reportage van Henk de Biezebeek. Nog hield is het van de Ljouwter binnenstad slim schijnt door de verschrikkelijke brand op 19 oktober, waarbij een 24-jarige student om het leven kwam. Nu ook alle emotionele verdriet en de materiële skeer op de verwoeste wenten, kwam al gauw de vraag of je nog wel veilig wenje kunnen in appartementen en kamers boven de winkels. Hieromdal doet de gemeente Taya moest dat haast net controleerd wordt of wel onder eerst voldienen wordt. Deze appartementen die worden alleen maar gecontroleerd op het moment dat er een forse verbouw is of wanneer er nieuwbouw is, wat dus niet het geval is. En dat kan dus een hele tijd duren. En dat heeft in dit geval, in ieder geval een hele aantal jaren terug is dat gebeurd. Dat betekent dat als een kamerverhuurder steeds maar een lietse interne verbouwing uitvoert, maar had ik geen vergunning voor nodig, dan komt de gemeente net controleren. Inderdaad. Dan kan het ook beschutten dat het misschien wel 30 jaar wordt voordat een gemeente ooit weer langskomt of voor een controle. Dat kan inderdaad zo zijn. Als er niets verandert aan dat pand, dan is er voor ons geen reden om daar op bezoek te gaan. Want dan is het precies hetzelfde als een woning in iedere andere wijk. Die feitelijke constatering had het Ljouwter gemeentebestuur nou in beweging zet. Wethouder Dix wil dat studentenhuizen en appartementen in de binnenstad ten een keurmerk krijgen. Ja, nou wij kunnen ons heel goed voorstellen na de vreselijke gebeurtenissen op de kelders, dat ouders natuurlijk zich zorgen maken over de veiligheid van hun kind dat in Leeuwarden gaat studeren. Wat kan zo'n keurmerk, zo'n certificaat daarin nou verrooien? Nou, wat ik heel erg belangrijk vind aan zo'n certificaat is dat behalve de brandveiligheid van een pand ook de installaties bijvoorbeeld worden getoetst, dat de contracten worden nagekeken, dat er bijvoorbeeld wordt gekeken of er wel de juiste verzekeringen voor het pand zijn. Nou, al dat soort zaken worden in zo'n keurmerk getoetst. En wat we eigenlijk heel graag willen is verhuurders in alle soorten en maten, groot en klein, verleiden om het zo veilig mogelijk te maken voor hun huurders. En het is natuurlijk ook zo dat als je in zo'n pand gaat wonen, ja, dan weet je zeker dat er op een dag iemand langs is geweest om goed te toetsen of jij in een veilige omgeving woont. Het nieuwe keurmerk is een initiatief van Leeuwarden Studiestad. Een soort studenten klop je hier het eerst aan op zoek naar een kamer. Wij hebben zelf geen huisvesting. Wij bieden ook zelf geen huisvesting aan. Maar wij zijn een heel belangrijk communicatiemedium voor studenten. Niet alleen voor studenten die hier zitten, maar ook voor aankomende studenten. Lees eigenlijk een stukje ook van stadsmarketing. En die kijken op onze website van, hé, wat kan ik allemaal doen in Leeuwarden? Dan heb ik het over evenementen, activiteiten, maar ook naar wonen. Onze website van Leeuwarden Studiestad staat bol met informatie voor studenten. Maar ik wil wel dat dat deugdelijke, juiste, correcte informatie is. En op dit moment kan ik daar niet echt pijl op trekken. En dat is te ruchten. Want al jeder lieten we zien dat de veiligheid en vluchtwegen in studentenhuizen nog hield die te weensken oerlid. Dit is het. Ja. Mooi kimmeke. Ja. Ik ben blij mee. Maar wel krap. Het is krap, ja. Waar moet je weg als hier brand komt? Nou, het raam kan ik uit. Ja. Dan heb ik hier een dakgoot. Daar kan ik vervolgens naar het dakterras toe. Ja. Boven heb ik een klein raampje, daar kan ik doorheen. Ja. Ah. Nou, dat wordt krap hoor.
Nog volle slimmer binnen de klachten over achterstallig onderhoud. Net alleen nog bij studenten, maar ook bij bewoners van Lietse huurhuizen en appartementen in de binnenstad. Zij is Christina de Jong, een alleenstaande mem, ex-slachtoffer van een saneemde huiskemelker. Zij betaalt 650 euro hier voor een Lietse wente met een soort gebreken. Vocht. Mijn keuken is helemaal nog net iets, want ik had het gevoel dat ik op een camping sta. Want ik had mijn magnetronbroeken, maar ik eerst die stekker eruit halen, dan weer die erin doen. En dan had ik mijn wasmachine en mijn broeken, maar ik hetzelfde doen. Nou, dat is hetzelfde met de badkamer. Dat is een grote vochtbende. Dat deugt ik net. Het ziegt en het lekt. Het ziegt en het lekt. Ja, ik haal lekkage achter de wasmachine van de cv-ketel. Dan gist maar die klachten naar de hierbaas. Ja. Wat zei hij dan? Die begint dan te zeuren en dat is moeilijk. En dan begint hij niet een keer te zeuren. In het begin hier is nooit de problemen mee. Hij laat het me gewoon keihard uit. Hij had gewoon de gek met mij. Hij zei ik door praatsladekoek en ruchten haast net. Of toen had ze geen rug? Nee, volgens hem nee, want dan begon ik dus over de huurcommissie. Ha, krijg dan. En dan begint er weer ergens oorzoeren. En dan weet er gewoon zien wij even net te vinden hoe te dat moet bepraten, zeg maar. Eens zei de hierbaas Tjendij, moeilijk dicht, want oors is vertrekken. Ja. Het is heel erg lastig om mensen aan te pakken op de verhuur van huizen. Soms gebeurt het ook illegaal. Wat ik er zelf heel lastig aan vind of ingewikkeld aan vind, is dat het vaak ook mensen betreft die weerloos zijn, die weinig in te brengen hebben, die soms in geestelijke nood zijn, die soms van dat soort kamers gebruik moeten maken omdat ze geen andere keuze hebben. Wij kunnen ze niet, als zij zo'n soort kamer illegaal huren, beschermen. Maar we kunnen natuurlijk wel de verhuurder verleiden om het goede te doen. En je weet, als er zo'n keurmerk is en de verhuurder heeft het niet, ja, dan voldoet hij ergens niet aan de eisen die aan zo'n keurmerk worden gesteld. En dan weet je als huurder ook genoeg. Zelfs Kamerbemiddelingsbureau Leeuwarden, dat de contacten verzwargen tussen de huurder en verhuurder, wil strengere maatregels tegen de malafide kamerverhuurder. En wij binnen de oude er zelf voor uzelf ik strenger in worden. Dat wij merken dat als je studenten of huurders binnenkomen met klachten of wenningen en die worden net oppakt, dan kost dat u zich een soort tijd en energie en dat bezorgt u soms ik een slechte namen. Dus dan nemen wij er afscheid van. Dat gebeurt. Wat denk je dat de verhuurders, zeg maar in de particuliere sector, vinden van dit keurmerk, dit initiatief? Nou, ik denk dat het van afhankelijk is, maar hoe belangrijk dat het voor hun wordt, is maar altijd onslaat in Leeuwarden. En wat de student ervan zal vinden, dus hoe belangrijk de student het zal vinden. Als op een gegeven moment blijkt dat geen kamer meer verhuurd wordt zonder dat dit certificaat er is, dan denk ik dat het heel snel zal rennen. Maar het misbruik van malafide huisbazen die nog volle verder als achterstallig onderhoud, zo merkt de huurteam Leeuwarden. Ook buitenlandse studenten binnen de dupe. Het zijn vooral studenten uit Azië en Duitsland die hier aankloppen omdat ze contracten krijgen die echt niet kunnen. Wat bedoel je dan? Een Chinese student bijvoorbeeld betaalt 1000 euro voor een kleine woning. Niet realiserend dat ze maar 580 of zo voor die woning hoefden te betalen. De woning zag er keurig uit, daar niet van, maar ze betaalt veel te veel. Er wordt dus echt misbruik van gemaakt? Er wordt misbruik van gemaakt, want ze kennen de regels hier niet. Alle belutsen partijen binnen blied met de inviering van het keurmerk. Controle en handhaving is wel noodzakelijk. Eenmaal een keurmerk wil niet zeggen dat het keurmerk blijvend kan zijn. Daar is een vorm van controle en inspectie op nodig. En ja, dat hebben partijen met elkaar wel in te richten. Want anders dan stelt na een hele korte periode zo'n keurmerk misschien niets meer voor. Nou ja, we zitten er strak op hoor. Op het moment dat wij met de hele organisatie in het project Woonoverlast bij zo'n ontstorten, zal ik maar zeggen, op zo'n malafide huisjesmelken, dan ben je niet blij. Want dan komen wij ook met belasting, de Belastingdienst, politie en justitie allemaal kijken wat jij daar aan het doen bent. Dat zijn projecten waar zo'n malafide huisjesmelker niet vrolijk van wordt en terecht. We hebben strak aangepakt. We proberen hier een zo veilig mogelijke stad te maken. Maar mensen, ik zeg het nog een keer, hebben ook een eigen verantwoordelijkheid. Dus ik denk ook dat het goed is als je thuis zit in je eigen huis om eens goed om je heen te kijken. Ben ik eigenlijk wel veilig? Heb ik voldoende vluchtwegen? Als ik in een zolderkamer woon of als mijn kind op een zolderkamer slaapt, kan die daar wel wegkomen? Is er maar één toegang? Moeten we er nog eens goed naar kijken? Nou, daarom zou ik heel graag samen met de bouwmarkten bijvoorbeeld hier in de stad eens een keer een brandveiligheidsweekend willen organiseren en er echt aandacht voor te vragen. En eens goed een grote actie in gezamenlijkheid met z'n allen, samen met brandweer en politie, om eens te kijken om hier echt aandacht voor te vragen.
En vanzelfs hebben we bezocht om bij de huiskemelker contact te krijgen, maar hij had liek wel eens net op uw telefoontjes reageren. We praten nog even verder met Rudy Veldhuis, directeur van huurteam Ljouwert. Veldhuis, welkom hier in de studio. Dank u wel. Stel je nou voor dat je hem achterstallig onderhoort constateren. Er klopt het iets net of er is iets brongevaarlijk. Wat dan? Dan gaan we eerst naar de verhuurder. Kijken of de verhuurder in staat is om het te herstellen. Als de verhuurder dat niet wil, dan heeft de huurder het recht om het zelf nog eens een keer te doen. Maar heel veel huurders schrikken daarvoor terug. En dan is het nog een optie om naar de huurcommissie te gaan. En op dat moment gaat de huurcommissie kijken van, is het echt een gebrek, ja of nee? En als het echt een gebrek is, dan is er meestal sprake van huurkorting. Ja, huurkorting, hoeveel is dat? 20%? Dat kan. Het ligt er ook aan hoe erg het gebrek is. Ja, maar daar heb je eigenlijk als hier net een heel soort om. Want ja, dan heb je nog altijd een huis wat net een wadder is. Nee, dat klopt. Maar er staat nergens in de wet dat een verhuurder verplicht is om het te doen. Alleen het nadeel is dan dat de huurder in een slecht huis zit. En voor de verhuurder betekent dat minder inkomsten. Hoe volle tijd krijgt nou de huisbaas om alles goed te krijgen? Op het moment dat de huurder tegen de huurbaas zegt van het klopt niet, heeft hij 6 weken de tijd. En daarna mag de huurder het eventueel zelf doen. Of je gaat naar de huurcommissie en dan duurt het vrij lang. Want die procedure duurt minstens een half jaar. Ja. Stel je ervoor dat geen iemand doet wat. En de verhuurder doet het net. Waar kun je dan oordwingen dat er toch daadwerkelijk wat gebeurt? Zoals ik zei, je kan naar de huurcommissie gaan, dat is het enige. En dan is het meestal ook nog de vraag van, gaat de verhuurder dat doen wat de huurcommissie heeft gezegd? En als hij dat niet doet, dan moet je ook nog eens een keer naar de kantonrechter om het af te dwingen. En wat heeft het keurmerk dan voor doel? Is het net meer als een wassen neus dan? Nee, dat is nog niet eens met keurmerk. Dat is nog zonder keurmerk. Een keurmerk hebben ze op dit moment nog niet. Dat moet nog ingevoerd worden. Wat wij dus nu op dit moment alleen maar zien, is de achterstanden die er zijn. De invoering van de keurmerk, dat moet nog gebeuren. Maar heeft dat wel doel, de invoering van het keurmerk? Ik ben het met Isabella Dix eens die net terecht zei van, dan moeten we ook steviger gaan handhaven. Want we beginnen nu pas inzicht te krijgen in hoe groot de achterstand is. Want dat wisten we helemaal niet. Heel kwart nog, van, wat denk je ook? Komt het keurmerk er? Ik hoop het van ganser harte. Maar wat denk je? Ik denk dat we ergens halverwege blijven steken, maar dat weet ik niet zeker. Tegen dank voor je komst. Graag gedaan. Als dan wij in Friesland tinkst, ja, dan tinkst eigenlijk net gelijk aan een flat. Toch wij er in Friesland 66.000 mensen in een flat of in een appartement. YouTube bij Sonja en Robert in Drachten. In september van dit jaar is de subjectieve atlas van Friesland uitgebracht. Jan-Pier Brands is ook verboen aan de atlas. En hij ging op bezoek bij de boppenste bewoners van de heegste flats van Friesland. In Heerenveen, hier in Drachten en Ljouwert heb ik mijn meesten praten dat weer dan hun eerste wenning. Ik heb wel het idee dat de meeste een flat had het wat tijdelijks. Is het echt een soort tussenstop of zo. Ja. Sonja is binnen in een flat. 2 jaar verhuizen ze weer naar een flat vanwege een skiering. En ze had nog maar correct een nieuw huis kunnen begane grond, werd ze wennen met Robert. Nou, ik ging scheiden en toen moest ik een huis hebben. Nou, het is best wel lastig om een huis te vinden. De wachttijd is meestal zo'n jaar of 2. Dus ik heb eerst bij familie in gewoond. En na 7 weken toen kwam dit op het pad. En toen ben ik verhuisd. Ja. Dus toen had ik een eigen plekje weer. Ja. Wij woonden helemaal bovenaan, op de 12e etage. Want jij bent dus... je bent eigenlijk voor de liefde vanuit het zuiden naar Drachten verhuisd, toch? Ja, klopt. Ja, ik woonde bij Nijmegen in Groesbeek. En ik heb mijn huidige vriendin leren kennen. En ik ben 2 jaar lang elke week op en neer gereden. Ja, na 2 jaar hadden we zoiets van, laten we de sprong maar wagen. Ja, dat was gewoon op dat moment een hele goede noodoplossing. En ik heb er ook met heel veel plezier gewoond. Maar ja, op een gegeven moment is het toch wel vrij klein. Hallo, ik ben uw oude buurman. Ja. Ik ben hier met Omroep Friesland. Zouden wij even op 12 mogen filmen? Ja, prima. Ik zal even de deur voor u open. Ja, wat was eigenlijk het eerste wat je dacht toen je hier binnenliep? Het eerste wat ik dacht toen ik hier binnenliep? Ja. Goh. Dat is hoog. Het tweede wat ik dacht was, gelukkig is het maar tijdelijk. Robert en Sonja vinden beide het uitzicht een van de mooiste dingen van het wonen op een flat. Dat is gewoon zo ontzettend geweldig. Je ziet alle seizoenen zie je gewoon voorbij komen.
Ja, als het sneeuwt, dan heb je gewoon een geweldig landschap. Het uitzicht is echt wat ik hier erg mis. Nou ja, in het voorjaar zie je het heel langzaam groen worden. En op een gegeven moment zie je het gewoon exploderen. Dat is iets wat je op de begane grond zeg maar niet meekrijgt. Dit is dus jullie oude plek? Dit is onze oude plek, ja. De naam staat zelfs nog op de deur. Sonja en Robert wen je nog maar correct in een grutter en vrijer wenhoes. Maar de behind de romte van een flat, hier ek wat. Er is een stukje intimiteit weg. Dat klinkt misschien heel gek. Je krijgt er een hoop ruimte voor terug, maar het scheelt ook wel een beetje in intimiteit. Ja, aan de ene kant heeft het wel weer voordelen van, nou ja, net ook. Ik wist dus niet dat mijn zoon thuis was. Maar die zit dus gewoon op zijn kamer. Terwijl in de flat was het gewoon zo, ja, dat kon gewoon niet missen. Zodra hij thuis was, dan hoorde je hem altijd. Ja. En dat is best wel wennen als je net weer in een huis komt. En zo Jan-Pier Brands naar zijn flat onderziek zelf nou weer omwollen naar een flat. Ik denk net ook mijn vrouw en mijn benen mij krijgen. Ja, precies. Nee. Dat is het zelf misschien wel wollen. Altijd, Nou, op zich, het had gewoon wat. Ja. De subjectieve atlas van Friesland leidt in de boekenwinkels en is ook te krijgen bij de AVOEK. Jongens, Berber van den Berg, want welkom. We zullen het hoe de trainings die staan juist on sporters en on topsporters. Want hoe shot zo'n training er dan ongeveer uit? Nou, wat we doen is, we noemen dat eco-coachen. Wat betekent dat we met een heleboel coaches in de turnhal staan. Allemaal in trainingspak. En dan moet je denken aan coaches van handbal, boksen, tai chi, mentale coaches. En wat we als doel hebben daarom sporters een leven lang mentaal en fysiek fit te houden. Een leven lang? Ja, want na de sport heb je ook nog een leven. Natuurlijk. En dat bekende zwarte gat heb ik natuurlijk zelf ook een stukje van ervaren. En ja, dus als je leert mensen om te coachen naar doelen en naar wat ze goed kunnen, dat ze zichzelf kennen, ja, dan kun je ook een leven lang, ook na je sporten en na je topsport, weet je jezelf, ken je jezelf en dan kun je kwaliteiten in het bedrijfsleven of in andere vakken inzetten. Oké, nou klinkt heel spannend hier aan tafel, maar we willen ook ongeveer zien hoe dat eruit shot. Ja. Laten we daar even naar zien. Mijn doel is focus en scherpte. Okay. Mijn doel is optimale concentratie. Mijn doel is een trotse houding en de schouders laag houden tijdens de oefeningen. Mijn doel vandaag is het beheersen van mijn angst zonder daarin in spanning te verzanden. Je mogen achter mij komen staan. Focus houden. De zaal is van jou. De zaal is van jou. Als ik nou niet bang van je word, wat moet je paard dan denken? Jij bent de baas. Naar voren. En je gaat erbij lopen. We gaan scharen. Armen gaan omhoog, benen door. Op, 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 op. Nou, ik zit er heel fanatiek aan ta. Ja. Dit zijn trouwens alweer Amazones, hè? Ruiters. Ja, het zijn allemaal ruiters, ja, van verschillend niveau. Ja, het zijn allemaal ruiters, ja. En wat had dit dan maar hinsensport te krijgen? Nou, als een paard fit is, maar de ruiter is niet fit, ja, dan bereik je nog niet zoveel. Dus wat we daar willen, iedere ruiter, dat hoorde je ook net in het filmpje, heeft een doel. Zowel een mentaal doel als fysiek. Wat kan zijn, ik wil mijn focus houden onder druk. En ik wil ervoor zorgen dat ik een goede balans heb in mijn lijf. Nou, en daarom hebben we dus ook zoveel mogelijk coaches in de zaal, dat iedereen op maat getraind kan worden. Dus de een die begint met, oké, ik wil dus de juiste focus houden. Ja, die komt dan bij mij eerst of bij John, de andere mentale coach. En de andere is meer gefocust die training op balans houden. Ja, dan ga je dus meer naar tai chi, ademhaling of een stukje krachttraining. Om dus elke keer een persoonlijke begeleiding eigenlijk? Ja, want je kunt niet iedereen hetzelfde behandelen. Ieder mens is al anders, maar iedere sporter al helemaal. Want iedereen heeft zijn eigen dingen waar hij aan wil werken. En als je dus een standaard training afgeeft, ja, dan zal niet iedereen daarin vooruit gaan. Alleen degene die dat toevallig dan goed uitkomt. Ja. Ja, een van de meesten die sto begeleid, ik zal even haar naam, ja, dat is Kim Jacobi. Dat is ook een ruiter, een Amazone. En ze is al regerend Fries kampioen, of ook graag naar het Nederlands kampioenschap. Ja. En haar grote dream is eigenlijk ook om Grand Prix te rijden, hè? Ja. Zullen we er even naar zien? Ja. Hoek beter benutten. Door galopperen. Terug verzamelen naar de stap. Ja. Ik ben Kim Jacobi. Ik woon in Kettelijk. Ik ben 28 jaar. En mijn doel is om Grand Prix te rijden. Ik merk door de trainingen die ik doe bij Berber, dat ik daar toch mentaal sterker ben.
beter nadenken over de keuzes die ik maak als ik op mijn hinder zit. Dat ik beter presteer en dat er een goede resultaten deel zet. En dat is wat ik graag wil in de sport. Wat wij doen is proberen mijn hinder nog beter in te laten. Dat hij nog meer uitstraling krijgt. En dat hij de oefening die ik uitleed aan de jury op de wedstrijd, dat hij die nog beter uitvoert. En terwijl de wedstrijd winnen. Ik wil vanmiddag trainen op focus en scherpte in de proef. Dus dat ik goed geconcentreerd ben in de proef. Dat ik bij elk onderdeel weet wat ik dwaan moet en net al te volle vooruit denk. Dat ik geconcentreerd ben en me net afleiden lid. En mijn hinder goed naar mij luistert. En dat hij doet op dat moment wat ik graag wil. Mijn doel is in de prijzen zitten. Het is een selectiewedstrijd voor de Nederlandse kampioenschappen. Dus daar hing het wel wat van af. En we gaan dus best aan. Oké, maar als het net helst, dan is het Berber haar schuld. Nee, dan is het mijn schuld. Ik net hinder, dat is mijn schuld. Hey. Ja, Kim is ambitieus. Is ze een goede leerling? Ja, zeker. De meeste ruiters die zijn normaal gezien heel disciplinair. Die weten wat ze willen, hebben een duidelijk doel. En een paard, ja, daar investeer je zowel in, zoals in geld of in fysiek of in mentaal. Want je hebt natuurlijk een enorme band met je paard. Ja. Dus wat ik vaak bij ruiters zie, is dat ze echt enorm gedreven zijn. Dat ze alles uit zichzelf en alles uit het paard willen halen. Dat is toch goed? Ja, dat is fantastisch. En daarom is het ook fantastisch om mee te werken ook. Want deze mensen die willen gewoon heel graag. Dus die komen al vanuit zichzelf naar de turn al van ik wil beter worden en dit wil ik bereiken. Maar binnen de exporters dan die het eigenlijk een beetje van die minder discipline, hè? Er zijn bijvoorbeeld in teamsporten zie je vaker dat je met z'n allen een verantwoordelijkheid hebt. En als jij zelf een paard hebt, dan ben jij verantwoordelijk over dat paard. Dus het is al vanaf het begin eigenlijk een andere verantwoordelijkheid die je kent. En een van de dingen die Kim heel erg opnoemde was dat ze de optimale focus wou houden. Ook dat is verschillend natuurlijk bij een teamsporter. Een teamsporter wil in principe een brede focus houden. Kijk naar de voetballers, die willen eigenlijk alles om zich heen zien wat ze maar kunnen zien om de juiste beslissing te maken. Maar bij ruiters zie je heel vaak dat ze enorm afgeleid raken door of de jury of concurrenten langs de kant of een mooi paard. Ja, en dan, terwijl ze eigenlijk in hun eigen focus moeten zitten. Ja. Het is eigenlijk heel leuk dat je er nou begint. Want ik daar hebben we volgens mij beelden van. Dit wordt even een scène, jongens. Ja, ga het nou moeilijk maken. Ga rustig naar beneden. Laat je maar afleiden. Doe maar. Laat je maar afleiden. Blijf kijk maar naar mij. Rechtop staan. Lach maar. Doe maar. Probeer maar te lachen. En laat je niet uit je concentratie brengen. Doe maar. Oh, je valt wel. En buikademhaling. Pijn? Heel veel pijn toegewenst. Ik doe niks, hè? Toch reageer je op me. Focus verschuift. In je taak blijven, hier blijven. Ja, dit bedoelt ze dus eigenlijk, hè? Ja, dit is een typische vorm van focustraining. Vaak blijft het een beetje vaag, maar dit is fantastisch met het beeld erbij. Kim loopt hier op een balk en ik vraag haar ook letterlijk, kijk eens naar de hele zaal. Alles is belangrijk. Op wedstrijden gebeurt het ook wel eens. Iedereen kijkt om zich heen. Oh, die is goed, die is goed. Oh, ik hoef niet eens te beginnen, ik win toch niet. En wat merkt ze nou? Dat het totaal ook uit balans is als ze dus die focus helemaal breed heeft. Dus ik vraag van oké, nou heb je hem breed. Nou smal, kijk alleen naar de balk, naar het punt waar jij naartoe wil. Nou, je loopt als een trein over die balk. Dus dan voel je ook, wat doet focus met je? Dan laat je de switchen, breed, smal, breed, smal. Heb je de controle over? Ja, top. Nou, veel succes dit weekend. Zo simpel is het. Nou, zo simpel is het vaak wel. En dan onder druk, wat blijft daar nog van over? Maar doordat je het voelt en doordat Kim ook letterlijk vaak zegt van oh ja, nu ben ik uit balans, is de link zo sterk met het brein en het lijf dat het echt vaak gewoon hartstikke goed gaat. Nou, we hebben Tiegertank, ik zie tijdens de Sinterklaasintocht echt mijn focus horen. Tiegertank voor die komst. Ontstaat 4. Nou, daar is keer weer naar het Frieske Nijs in Joert. Voor nu nog een hele gezellige joen en een goed weekend. Dag. Wat krijgen we nou? Wie? Oh, De muren? Niet de muren? Nee. Oh, wist ik helemaal niet.